Chris. Domien. We gaan bier proeven. Ja, en het is echt een pijnlijke dag voor mij. Het is eigenlijk een hele heugelijke dag, want bier proeven, en dat is natuurlijk altijd leuk. Ja. Maar ik drink natuurlijk geen alcohol. Nee. Wij hadden natuurlijk een man-man-mango en man-man-mandenas. Dat was allemaal niet alcoholvrij, eerlijk. Nu hebben we nieuwe biertjes, daar is goed over nagedacht. Maar wel voordat ik iets lekker in mijn velletje zat. Dus ja, nu drink ik geen alcohol. Maar ik ga wel proeven, samen met jou, Domien, en met Ronald. Die is het even aan het halen. Want ja, wij hebben nieuwe biertjes. De man-man-mango en de mandenas, die zijn nu weg. Nou, de ananas is er nog een klein beetje. Heel klein. Heel klein beetje. Snel dat je het opstellen. We hebben nieuwe smaken. De man-man-mandarijn. Kijk eens even hier. Onze eerste IPA. Ja, en ja, deze kon ook niet uitblijven. Na een idee van Domien. De man-man, de trippel. Ze zijn lekker aan het trippen. En het is ook nog helemaal woke. Met de regenboog. En alles zit erop en eraan. Maar goed, het is wel even een probleem. Want deze trippel is 7,5. Ja. Ja, dat is meer dan 0. Dat is meer dan 0. Dat is gewoon meer dan 0. Dat kan ik niet echt doorslikken. In de IPA is 5. Dat is ook meer dan 0. Nou ja, een proefsessie is doorgaans ook voor de smaak. En is het goed genoeg om door de ballotagecommissie, Domien, ik van de streek, wassen ze niet bij. Dus ja, zijn mening doet er sowieso. Noem mij maar Bas. Het is hetzelfde eigenlijk. Noem mij vandaag maar Bas. Dit is Ronald. Hallo. De beste ondernemer ter wereld. Dus, we zoals hij zelf zei. Met het team, hè? Met het team natuurlijk, ja. Ja. We gaan nu proeven. Het is stiekem gewoon al te koop. Het is al verkocht. Dus ja, eigenlijk slaat het nergens. Nee. Maar wat is wat? Triple en de Mamba Mandarijn. Waar gaan we mee beginnen? Ja, ik denk de IPA, toch? Laatst beginnen qua alcoholpercentage. Nou oké, okay. Ruik aan je glas. Waar aan mijn glas? Waar dat uit? Nou daar ruikt hier zo. Op, zo, je ruikt het doorheen. Ja, ja. Nou. Je ruikt het door het glas heen, hè? Oh, ik vind het heel lekker ruiken. Minder Ja, ik even een bakje. Sorry, even een bakje. Heb je een bakje? Of, ja, ik kan wel. Nee, ik ken Ronald een beetje, dat is oké, man. Die spreekt zelf ook thuis op de grond. Hoe zou jij hem omschrijven als bierkenner? IPA zou ik zeggen. Nee, maar. Het is een, als bierkenner zeg ik, het is een Recession IPA. West Coast, hij heeft goede bitter, hij is helder. En eigenlijk, het is een beetje alsof je zo die schil van een sinaasappel pakt, een mandarijn pakt. Ja. En die zo. Dat die olie die daaruit komt, zo in je mond laat komen. Maar niet op, niet op een vervelende manier. Ik vind hem heel lekker ruiken en je krijgt echt zin in. Echt een goede mandarijntaste is het. Ja, sorry, ik ga het echt niet drinken. Maar dat is eigenlijk de slechtste reclame die je kunt maken. Nieuw bier, we gaan het niet drinken. Drink het niet. Nee. Maar kijk, voor, maar wie, het een, voor wie het een te grote schok is, hebben wij natuurlijk nog een glaasje. De trippel. De trippel, maar op jullie verzoek. Niet te zwaar, want je moet altijd 2 of 3 kunnen drinken. Hè? Ja. Ik ben heel benieuwd. Ik ben het meest benieuwd naar deze eigenlijk. Carmeliet, eat your heart out. Van de streek, stop maar met die turf en surf. Hij is wat zacht. Ronald! Ja? Oh! Ja. Lekker, hè? Nou, zoetje. Deze is waanzinnig. Dit is, want deze kan je inderdaad doordrinken. Lekker. 7%, dus niet te lijp, geen 8,5. Het is ook jouw bier, dus dit moet je lekkerder vinden. Dit is echt. Hij is ook lekkerder dan Carmeliet. En hij is ook lekkerder dan. Hij is niet zo zwaar. Dan nee. Malle. Maar heel veel drinken je niet meer door. Nou, ik vind het wel echt jammer, ja. Ik vind het heel jammer. Maar het is wel een goed doel. Ja, dat beeld moest je nog even hebben. Echt lekker. Wel geproefd, niet doorgeslikt. Niet doorgeslikt. Chris, het oordeel over de mandarijn IPA. Als biertest natuurlijk niet helemaal kunnen proeven, want ik kon niet doorslikken. Nee. Maar wat ik ervan meekreeg was echt een mega lekkere nieuwe frisse smaak. Koud drinken. IJskoud. IJskoud drinken, ja. Dikke 8,5. Zeker, heerlijk. Dikke 8,5. Dan de triple, Domi, misschien moet jij die even hebben. Ja, ik ben hier heel groot fan van. En dat is natuurlijk omdat we hem zelf gebrouwd hebben. En iedere stap van het brouwproces hebben we meegemaakt. Zelfde smaak en identiteit. Ik ben lang. Jij bent dronken. Ja, ik heb 3 slokken op. Je hebt al het bier van Chris ook moeten opdrinken. Ja, iemand moet het doen hier. Thuis, want wel van Ronald wil ook even een beeld, moment. Ja, als je ze allebei bestelt en je hebt geen opener in huis, dan doe je zo. Ja, maar dus het blikje om hem te openen. Kan gewoon zo. Kijk eens. Lekker zeg. Cheers.